Welkom bij een nieuwe wandeling en fotoroute. Vandaag zijn we in Bloemenpark Keukenhof in Lisse. Een ongelooflijk mooi park en dé plek om de lente te starten. Want er zijn hier meer dan 7 miljoen tulpen, hyacinten en de allermooiste bloemen die je maar kunt bedenken. Dus kijk met ons mee op deze fantastische route. Het is lente, het is lente. De mooiste tijd van het jaar. Hi, ik ben Jacoba van Beieren. Ik leefde hier in de omgeving rond de 1500 en ik was hertogin. Dit waren mijn tuinen waar ik jaagde en daar in de historische tuin plantte ik mijn kruiden en groenten. En dat gebruikte ik allemaal in de keuken, vandaar de naam Keukenhof. Het is lente, het is lente. Echt overal waar je kijkt. Bloemen, bloemen, bloemen. Het is echt onvoorstelbaar mooi hier. In 1949 is het idee ontstaan van een aantal bloembollenkwekers en exporteurs die het idee hadden om de bloembollensector, om de branche wat meer op de kaart te zetten door een showtuin in te richten. Tegelijkertijd had de burgemeester van Lisse destijds, de heer Lamboy, eenzelfde idee van wat kunnen we eigenlijk nog meer op dit mooie landgoed. En zo zijn deze twee partijen bij elkaar gekomen en is dat als een heel klein idee tot een wereldwijd fenomeen uitgegroeid. In het eerste jaar hadden we 236.000 bezoekers. Maar misschien wel leuk om te vertellen dat het toen op 40.000 gerekend was. En inmiddels zitten we op circa 1,5 miljoen bezoekers, 1,4. Ja, 1,4 miljoen in bijna 8 weken, dat is heel erg veel. En je ziet het ook om ons heen. Uit de hele wereld komen mensen tulpen kijken. Where are you from? Canada. Canada. We're from Indonesia. We are from India. India. Taiwan. From South Korea. I come from Indonesia. We're coming from Mexico City, me and my family, my sister and my mother. Dit is een extra toeristisch seizoen in Nederland. We hebben een strandseizoen en we hebben een congresseizoen. Maar we hebben ook echt een voorjaarsseizoen. En daar hoort de tulp bij. En of dat nou de bollevelden zijn, dat het Keukenhof is, het Corso, de bloemenmozaïeken, andere attracties, met elkaar zetten we ergens die tulp neer. Er worden hier 7 miljoen bolbloemen geplant. Dat zijn onder andere tulpen, maar dat zijn natuurlijk ook narcissen, krokussen, hyacinten, fritillaria's, bijzondere bolgewassen. Dus alles bij elkaar zijn het er ongeveer 7 miljoen. En die worden dus allemaal in het najaar geplant, want voorjaars bloeiende bloembollen die plant je in de herfst tussen 1 oktober en half december. Want we zien natuurlijk ongelooflijk veel bloemen vandaag. Gaan die allemaal straks er allemaal echt uit en dan worden ze allemaal weer opnieuw geplant? Ja, dat is natuurlijk ook een groot verschil met ons park of de velden. Op de velden gaat het om de bol. Daar kop je de bloemen, waardoor de kracht teruggaat in de bol. En wij willen hier natuurlijk zo lang mogelijk bloei hebben, waardoor die bol uiteindelijk niks meer waard is. Dus wij rooien alle bollen aan het eind van ons seizoen. We zien natuurlijk heel veel bloemen in bloei nu. Ja. Maar jullie zijn nog wel een paar weken open. Hoe zorg je er nou voor dat alles wel in bloei blijft? Zoveel mogelijk gaan we elke dag ons rondje lopen. Gaan we kijken wat de bloemen uitgebloeid is of afgebroken is. Halen we zoveel mogelijk weg. En wat nog in mooi staat of het drijfgeval is, laten we nog zoveel mogelijk laten staan, zeg maar. Ja, en wat is jouw lievelingsbloem hier op het park? Dat is een goede vraag. Ik denk meestal narcissen. Dat zijn de mooie soorten tussen zitten. Tulips, of course. Tulips. The tulips are absolutely amazing, and ones we haven't seen before. We like the tulip, of yeah. course, because there's no tulip there. It's not possible to grow the tulip over there, and it's so beautiful here. They are very beautiful view. Excellent. About yellow one. Yellow ones. I like the smell of hyacinth. Yeah. It's so fresh, but for the shape, I like the tulips more. The one which is like super red and then super white.
Een handig accessoire is ook een GoPro. Want wat kun je daar nu mee doen? Je kunt heel mooi nu door de tulpen heen gaan. Ik kan meekijken op mijn telefoon met wat deze doet. Nog wat fotografietips. Ik heb zelf nu een 70-200 mm lens mee. Dan kun je dichtbij, maar ook wat veraf. Dat is heel erg handig. En eigenlijk de allerbelangrijkste tip eigenlijk bij alle foto's is: zorg dat je op de hoogte van je onderwerp bent. Ik zie vandaag in de keuken of heel veel mensen het volgende doen. Die pakken hun camera of hun mobiele telefoon en die gaan gewoon staan en maken dan de foto. Maar zorg nou dat je op gelijke hoogte bent. Dus ga naar beneden, maak dan je foto, is echt 10 keer mooier. Moe maar voldaan. Het was fantastisch om hier te wandelen. Je kunt echt urenlang hier lopen en genieten van al het moois wat hier is. En de mooiste foto's maken. Dus kom hier ook heen. Het kan nog tot half mei. En anders pas volgend jaar weer. Dus dank voor de aandacht.